Hij sectioneer is Joert de autocross van Makken weer houden. In het verliezen een begrip in Friesland. En ook nou weer populair, maar onder 100 deelnemers. Er is de hele week werk om het terrein klaar te krijgen en van de morgen weer het dan Safir. We hebben natuurlijk naar dit moment al leeft en heeft een bepaalde spanning natuurlijk. En ja, de eerste morgen dan eindelijk weg is, dan valt er een les van in de jou natuurlijk. Nou, daar zijn we al jaren mee bezig geweest, nooit slagen. En nou, de dag van Joert is het nou eindelijk eens een keer slagen, want we hebben rond te krijgen, niet maken. Er is ook rondte van nostalgie, want dit is de sanneemde ouderwetse demoklasse. Mijn auto's uit de jaren 50 tot maar 80. Dit is een Chrysler van 1954. En dat is dan wel vertrouwd? In deze klas is dat wel vertrouwd, maar hij kan nooit aan een naaieisen voldoen. Nee. Dus sorry, vroeger mooi met een houten peel erin en die hebben we er nou ook weer in. Wat weer een hand? Ja, het is volle baan, het is een kwart bochtje, dus ja, dan proppen ze wat op elkaar en ja, dan kom je in de knooi. Wie krijgt de eerste deze? Dat je nou de hasses. Gaat het eigenlijk een beetje om, zulke momenten? Ja, het moet wel een beetje spectaculariteit in zitten, dat is wel belangrijk. Een net ongevaarlijke sport dus. De organisatie moet dan ook voldoen aan strenge regels. Woloors als sectie Nierlien. Veiligheid van de coureur staat boven alles. En alles van horen, de veiligheidskooi, de stoel, de nekbaan, de gordels. Ja, een heel soort eerste voldaan.